Het wie wordt maar een warme 1 januari en de komende weekend zag er net koud uit, wol roeg, wol wierd en stwarmig waar rond stwarm. Maar laat ik beginnen met joen en vannacht betieden Rijn en het ruint flink. Ik vannacht eerst nog, letter vannacht wordt het droog, maar bloed het bewolkt. Temperaturen vannacht, ik denk zomaar bij de zon of de 8 graden hinnen. En een krachtige wind uit het zuidwesten waait. Ja, die wind kan ik nog wel eens bij vlagen hut wezen in het waardgebied. En dan terug naar morgen. Morgen wordt een dag met de zinnen er even bij. Eerst nog een op buien, in de midden droeg waar en de temperaturen 8 tot 10 graden. En nog hield die sterke wind uit het zuidwesten waait en die is matig en krachtig. In de joentijd nog droeg, maar dan in de nacht helpt het wind al aan. En dan komt het nijrijngebied op je staan. En het is een actief rijngebied. Dus fruitje, natiezen, maar Rijn, een bak wetter steeds maar. En een temperatuur om bij de 8 of de 9 graden heen. En dan de wind, het ontstwarmig. In het watergebied storm en zware storm krijgt 9 en 10. En dat alles uit het zuidwesten waait. Ja, dan komt de wijze erachteraan, maar storm uit het westen waait. En ik dan buien. En dat binnen ik nog pittige buien. En zeggen we naar Toonse, ik een west-noordwestenwind, stormig. En dan ik nog altijd een buien. En de temperaturen zijn 8 graden op Waasje en op Toonse. We moeten morgen maar weer even in het Waasje.